sixes and sevens with you. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. Have I said too much? There's nothing more I can think of to say to you. But all you have to do is look at me to know that every word is true. Volgens mij ben je een soort van opgelucht. Ja, eigenlijk wel. Ja, ja. Je moest lang wachten natuurlijk ook. Ja, het is een lange zit. En ja, als je ziet wat er voorbij komt vanavond. Oeh, het niveau is hoog. Journey, wat vond je ervan? Nou, ik vond het heel dapper om als laatste met zo'n mooi lied te eindigen. Het is geen uptempo. Dus ja, een beetje het sluiten van de hekken. Dat hebben ze aan jou overgelaten deze keer. Hekken sluiten. En in Roermond heb ik ook heel aandachtig geluisterd naar jouw stem. Dat lekkere, beetje hezen. En ja, ik merk dat je dat gewoon erin hebt. Ik dacht toen dat het was omdat jullie vermoeid waren. Maar je hebt gewoon zo'n mooie hezen stem. En ik bewonder dat. En ja, wat natuurlijk aan het eind van dit liedje door jou werd neergezet, dat bezorgde mij kippenvel. Echt van mijn tenen tot elkaar. En Journey, wat bedoel je dan? Wat bezorgde je kippenvel? Nou, ze kreeg even een vergrote trap naar boven. Er kwam even een octaaf bovenop en dat deed ze fantastisch. Mooi, dankjewel. Dankjewel. Eigen interpretatie. Ja, ja, ja. Ik wilde iets van mezelf toevoegen. Dacht, dat is een mooi moment. Mooi moment. Werd gewaardeerd. Gordon. Nou, dat werd zeker gewaardeerd. Dat was ook heel goed gedaan, die ad-lib, vooral aan het einde. Ik dacht heel even in het begin, wanneer pak je me? Wanneer pak je me? En toen kwam daar dat kippenvel moment vlak voor het einde. En toen dacht ik, ja, je hoort er gewoon bij. Jij bent eigenlijk, ja, wat we vanavond ook voorbij hebben horen komen, daar doe je echt niet voor onder. Het wordt echt een enorm, enorm spannende ontknoping. Ik wil er ook even van gebruik maken dat je er fantastisch uitziet. Hele mooie kleding. Hey, compliment aan de styling.